aqui na casa nova. Babytje, ben je happy? Tuurlijk. Why? We hebben casa nova. Ja. Nova alles. Alles nova? Alles nova. Ik heb een cadeautje voor jou. Heb jij? Jij hebt een cadeautje. Ja, maar heb jij de test gedaan? Ja. Ja? En you're pregnant? Ja. Ja, really? Ja. Ik ben een beetje. Really? Ja. Ben je blij? Ik ben hartstikke blij, man. Ben je huilen? Ja. Echt? Ik ben hartstikke blij, man. Gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd. Je bent een nieuwe papa. Saai, baby. Nee, ik moet wel record this for life. Ben je happy, Wat moet je man? doen? Nee, is voor de zonnetje of de achter. Oh, waar is de test dan? Beneden, moet je kijken. Ja. Ah, wat een papetje. Who knows? Who knows? Brenna? My mom. I call mom and Brenna.